René, jij had je huis enorm vol, hè? Mega toppen. Wie waren er? Een dertigtal sterrenchefs. Robert Kranenborg in de keuken erbij, de grote meester. Dus dat was voor iedereen heel spannend. Ja. En alles om die asperge? Alles om de asperge. Dus ja, de lente is begonnen. En hoe? Ja. Het leek wel Côte d'Azur. Ja, het was prachtig weer. Met de brandcrème op het zalf, op de gezichten. Zonnebrand. Zonnebrand, sorry. Ja, Ja. zonnebrand op de... Ja. Die andere gebruiken in de keuken. Maar zeg, ben jij ook nou wel nog gewoon aan het koken? Jawel, s'avonds ben ik zeker in mijn restaurant. Maar ja, vandaag, Ja. Nu is het weer hier. Vanmorgen was het voor de NOS. Vanmiddag hebben we een andere film over asperges. Maar vanavond Ja. willen we lekker achter de pot in de pannen. Ja, want die asperges, als die één keer daar zijn, als die de kop boven de grond steken, dan is René Brine toch een beetje zichzelf kwijt. Dan moeten we daar flink mee aan de slag. Oh, En dat doen we graag. ja. Dus, Maar wat doe je vandaag? Ik zie ze daar al wel Ja. liggen, maar ik zie ook andere spannende dingen. Oranje bovenlevende koningin, zullen we maar zeggen, Ja. met de paprika's. Ja. Een prachtig mooi geitenlam. Vrij onbekend. Geitenlam. Heel Ja. erg mooi vlees. Heeft natuurlijk te maken met onze gasten. En dan hebben we de groene asperges in een bierbeslag met de lentebok Hertog van deze Jan? brouwerij. Hertog Oh ja? Jan. Lentebok Dus, bierbeslag. We gaan er aan de Ja. slag. Nou, En ik dan ga houden naar we mijn een slokje gasten. over voor te proeven. Drinken we dadelijk. Bij dat eten drinken we Ja, bier. ja. Keer geen wijn, lekker, dat kan niet anders. Ah, hier, lekker biertje Dus, ja. van Gerard van den Broek. Prima. Dankjewel. Ik zie je zo. Goed. Hè?